Goedemiddag, neuropsychologie met deze. Ja, goedemiddag, ik ben Pierre van Ook. Dag. Lucerie, ik heb gehoord dat jij een geheugentelefoon hebt geïntroduceerd. Klopt dat? Dat klopt. 0900 Ja. 040 040, ja. 1010. 1010. Nou, hartstikke bedankt. Goed, graag Dank u gedaan. wel, hoor. Dag. Dag. Goedemiddag, neuropsychologie. Ja, goedemiddag, ik ben Pierre van Ook. Ja. Lucerie, ik heb begrepen dat je een geheugentelefoon had, hè, of niet? Ja, ik heb u net het nummer doorgegeven, of niet? Dat 0900 nummer. Heb je mij dat doorgegeven? Ja. Oh. Kijk je me dat nog een keer geven, alstublieft? Ja. Ja? Ja, dat is 0900 Ja. 040 040, ja. 1010. 1010. Ja. En dat kan ik dan bellen, dan kunnen ze me toch van alles over uitleggen, denk ik, hè? Ja, precies. Oké, goed. Hartstikke bedankt, hoor. Oké, dag. Neuropsychologie met deze. Ja, goedemiddag, ik ben Pierre van Ook. Ja. Ik heb begrepen dat je een geheugentelefoon had geïntroduceerd, hè? Heb je daar misschien het nummer van? Ja, een ogenblikje. Dat is 0900 0900, ja. 040 040, ja. 1010. 1010. Nou, het nummer kun je bekend voor. Goed, ik ga het proberen, dankjewel. Oké, dank u. Goedemiddag, Dag. hoor. Dag. Neuropsychologie met deze. Ja, goedemiddag, ik ben Pierre van Ook. Ah, meneer Van Hoek. Sorry, ik heb gehoord dat je... Hoezo kent je mij trouwens? Ja, u heeft mij al een paar keer gebeld voor het nummer van de geheugentelefoon. Hè? Ik heb u dat nummer doorgegeven. Ah, nee. Ja. Maar daar ben ik wel voor. Dat is toevallig dat je dat wel weet. Ja. Zal ik u het nummer geven? Ja, ik kreeg het nummer van de... Geheugentelefoon. van de geheugentelefoon, ja. Kijk, ja. 0900 0900 040 040. 1010. Ja. Oké, dankjewel, hè. Succes. Dag. Goedemiddag, dag. Dag.